wil je ook gratis een bosje tulpen aanbieden. Dat vind ik heel leuk. Ja? Ja. Lianne, dat is dan... Ja. Dan krijg je een mooi bosje die met je even in de vaart. Ja, die maakt het goed in de vaart eigenlijk. Oh, Ja. beschotjes. Wij gaan een tulpenactie opzet bij de academie. Om yield te genereren steeds maar voor een leuke activiteit voor de farm. En dat is heel botslagen. En we moeten echt nog een goed doel aan verbinden. Waardoor ik meerdere dingen, voor Kika. En nou toch erbij van, misschien is het ook leuk om wat voor de andere meesten wat te doen. Want ja, ik merk wel, ze krijgen net volle bezoek. Tenminste, dat denk ik dan. Want uit de reactie blijkt wel dat ze dit heel erg op prijs stellen. Wat ik toch, dat is een mooie woord. Ja, dat is wel wat door, net. Zo'n 34 farmen brachten bij alle bewoners van Dongerenheim in Dokkum een bosje tulpen. En dat was het bot waarderen. Als je die oude meesten, die hebben een heel leven al achter zich. En die beziekers, ze vinden het prachtig dat die jonge band binnenkomen. En als ze een bosje bloemen krijgen, gratis helemaal, dan ze stralen gewoon. En daar gaat het natuurlijk feitelijk om. Hè. Het is maar een simpele geste van u, steeds maar om een bosje tulpen aan te bieden. Maar het gaat eigenlijk om het gebaar, om die meesten echt een keer een beetje naar de vakgroen te helpen. Dank u wel. Hij zelf ook een vaas of iets dergelijks? Ja, dat kan hem opleggen. Ja, komt het helemaal goed? Ja. Ja, de bimbewoners die krijgen weinig visite. Of weinig, misschien weinig zelfs een cadeautje. En die kajet die wint soms ook helemaal ontroerd. Dus het is heel goed ontvangen. En ik heel mooi, dat vond ik oprecht, hoe de vrouwen het ik aan de bewoners oorjoegen. Maar heel grote respect, dus dat weer prachtig. En er was zelfs een bewoner, en dat vond ik wel heel mooi. Die zei, ja, ik heb vroeger als famke, en dan ben je al hier en waarom, ik altijd voetballen. Dus dat is gewoon leuk te hebben. Ook Iersema speelt een grote rol in het verzorgingshuis. Als je ouder wordt en je steeds meer mensen verliezen, we proberen dat God in te vullen, maar de eenzaamheid is een heel breed begrip en die is er. Als mensen soms persoonlijk praten niet eens, dan zeggen ze van ja, er ben wel ben, maar de dagen zijn soms lang. Soms met de feestdagen niet achter dus alleen gaan. Eenzaamheid is er. We doen er van alles aan, maar dat stukje zijn we net voor het helden.